140 panden langs deze belangrijke en drukke Limburgse verkeersas moeten worden gesloopt. En dat gaat 4,5 miljoen euro kosten. Dit En ook dit. Maar ook heel dit gebouw moet volledig verdwijnen voor de belangrijke verkeersader die het verkeer van Noord naar Zuid en andersom in Limburg een pak sneller moet laten verlopen. Dat gaat dus heel veel geld kosten. Als we dan even rekenen, een gewoon huis slopen dat kost een 20.000 à 25.000 euro. Maal 140, dat is dan 2,8 miljoen. Die som die klopt niet helemaal. Hè. Maar een bedrijfspand slopen, zoals dit tankstation, dat gaat natuurlijk een pak meer geld kosten. Deze drankhal heeft een pak meer gebouwen en meer terrein dan een simpel rijhuisje. En dat gaat dus meer tijd en meer geld kosten. Het plan is ook om zoveel mogelijk bakstenen en ander gesloopt materiaal te hergebruiken. Zelfs het asfalt van de baan kunnen ze recycleren. En ze willen zelfs volledige badkamers en keukens hergebruiken. Ik ben Donald Meulen. En de bewoners van al die panden, wat krijgen die? Dat wordt per pand geschat, maar we krijgen van verschillende handelaars wiens pand moet wijken al te horen dat ze absurd lage bedragen krijgen, waardoor ze niet zomaar akkoord gaan om hun eigendom te verkopen. Als alles volgens plan verloopt, kunnen we tegen 2033 over de nieuwe Noord-Zuid-verbinding rijden. Dus nog even wachten, hè. Ja.